Deze zomer is het trampolinepark in Nieuwegein Iepen. Op het park staan 44 trampolines van Siedijk. Verder had het bedrijf op het Heerenveen ook de stielconstructie en de fjaren van de trampolines maken. En het succes van Nieuwegein maakt het opdrachtjouwers nieuwsgierig. Ja, en op het moment dat er succes is, dan begint ik het boeteland natuurlijk heel snel om je te lopen. Het enige nadeel vindt de klant dat hij wel heel vaak op dit moment meesten overal nergens wel ontvangen moet. En dat heb ik een beetje positief en negatief verrast dat hij vaak meest de vlier heeft. Dat klopt. En net om te springen, maar dan om te staan. Nou, hier ben we bezig met een stukje uitbreiding van een bestaand park. Wat naaie hippe teksten op een banner. En naaie springdoeken die wat in kwaliteit verbeterd binnen een aantal paddings. Dus ja, dat vindt die Nieuwegein ik weer waarom. Siedijk stiert dus op de internationale kaart. Zo wordt deze week een trampolinepark in Cannes in Frankrijk openen. En er is interesse voor een park in Berlijn. Het is het werkje voor de meiwerkers op de werkplaats op het Heerenveen, want de trampolineparken zit flink in de lift. En dat blijft nevens Siedijk de komende jaren echt nog wel even zo. Ik verwacht met name dat Europees gezien de komende 4 jaar heel erg druk wordt met naaie grote parken en daarna gaat er weer een vernaayingsslag plakvinden. Meestal moeten constant onderdeel binnen het bestaande park vernaaien. Nieuwegein, Cannes en Berlijn, de trampolines van Siedijk, gaan dus de hele wereld door. Maar hoe liep het eens in Friesland? Is hier misschien een ruimte voor een groot trampolinepark? Is absoluut net uitsluiten. Grijns leent zich er meer voor op dit moment, maar ik heb begrepen dat studenten in Lauwen het steeds belangrijker worden. Dus zowel Lauwen als Grijns zie ik als een goede potentie.